Ja, de sportploeg van het IR, de RK heeft de woorden in, je hebt dat verwacht? Nou, ik moet eerlijk zijn, ik had het eigenlijk wel een beetje verwacht. We hebben een prestatie neergezet die uitzonderlijk was. Het was redelijk verrassend dat we kampioen werden. We zijn een jonge vereniging. En we hebben een ploeg die bestaat uit mensen uit onze eigen regio. En dat is op dit niveau waarop wij presteren, is dat uitzonderlijk. En dat is blijkbaar door al die 23.000 mensen die gestemd hebben, is dat gewaardeerd. Ja, want het is overgangsklasse op het veld, maar de eerste klasse in de zaal. Wat is uw doel voor het zaalseizoen nog? Voor het zaalseizoen is de doelstelling om ook kampioen te worden. Maar dat is een hele lastige, want we zitten bij Heerenveen in en we zijn nu halverwege de competitie en staan tweeders. Op zich is dat wel een aardige prestatie, maar we willen toch zeker op termijn wel die stap maken. Johan Lindhoff, waar leidt de kracht van de woord? Nou ja, collectief. Wat Zaken zei, binnen een jonge ploeg. Toch wel een paar geroutineerde spelers. En ik denk dat dat de kracht is. Dat je machinaal gewoon voor in de strijd gas aan. En hoe voest de jongen hierin al dus? Ik vond een prachtige jongen, goed voorkwam er. En uiteindelijk moesten we lang wachten, maar het is bekroond. Zo simpel is het. En morgen werd het veel op? Ja, klopt. Ja, ik zit een man vooral die dadelijk naar huis te sturen, want het moet net lang aan de bar hingen. Maar morgen weer vol aan de bak, want op papier iets minder ploeg, maar je mag dan wel mij van iedereen winnen. Ja, succeszaken en lokwees met de prijs van de sportploeg van het IR, het Zandje. Ja, bedankt. En je moet ook nog Johan even feliciteren, want Johan is vandaag ook nog jarig. Dus... Nou Johan, lokwees mij die. Ja, mooi cadeau, bedankt. Ja. Dankjewel. Verrassend dichtbij. RTV NOS.